6 alternatieven binnen de uitwerken. Binnen 2 oplossingsrichtingen. Het verbeteren van de Joerdijske-verbinding tussen Holwert en Nes of het verplaatsen van de Veerdaam naar Verwert. En die laatste oplossing blijkt toch heel wat kansrijker te wezen als in eerste instantie tocht. Ik zie hier bijvoorbeeld dat de oplossing Verwert op veel punten goed scoort, maar ten aanzien van natuur heel negatief scoort. Verwert, dat is wel in beeld gebleven. En ja, ik denk dat je wel kunt zeggen van, nou ja, met de informatie die we nu hebben, is dat zeker een kansrijke richting om verder te onderzoeken. Een nieuwe veerhaven bij Verwert is op termijn volle goedkoper als de haven bij Holwert houden, nevens het onderzoek. De roeg tussen Verwert en Nes volle minder baggeren te winnen, zei ze de verwachting. De skippen zullen dan toch het relatief wierde en diepe danzichtgat varen kennen dat boven Verwert leidt. Er zit likwijls echt grote nadeel naar de locatie Verwert, met name op het gebied van natuur en wetjouwing. Ja, één ding is duidelijk. We zitten in de fuik van Natura 2000 en dat is de grootste ramp die ons overkomen is. En daar is dit ook allemaal een gevolg van. En dus is het bestaande traject verbeteren echt nog heel tijd in beeld. Deze oud-kaptein van Wagenborg zou de oplossing wel in huis te hebben. 1,5 uur. Dus alle problemen zijn opgelost. In één keer. De druk is van de bemanning af. Dat speelt. De bootvaart vertrekt op tijd. Dat is wat alle eilanden willen. En dan komt er nog een derde ding bij. Ze passeren elkaar in het midden. En daar kunnen ze elkaar makkelijk passeren. Van de joen is er echt nog een keerkomst op een verste wal in Verwert. Daar hebben we echt een soort mensen verwachten. Het is de bedoeling dat Rijkswaterstaat in kwart aan het onderzoek klaar had. Wij hopen inderdaad met de studie die nou gedaan wordt in het najaar een advies te kunnen geven aan de minister. Waarbij de minister dan een keuze kan maken van op welke manier, met welke oplossingsrichting wil ik verder. Burgemeester Leo Pieter Stoel van het Ameland opende de geerkomsten met een oproep aan alle eilanders om vooral respectvol met elkaar in peteer te blijven. Voor mijnwerkers van Wagenborg bevonden een grutpad ook op het eiland wennet. Men recentelijk ook in de privésfeer bot onsprutsen of zelfs bedriegen om de onpaste change-regeling. Een verschil van mening hebben mag. Dat kan in dit land, gelukkig maar. Laten we dat wat dat betreft elkaar ook respecteren in de verschillen in mening. Overigens, dat zeg ik niet alleen voor vanavond. Dat zeg ik ook voor morgen of overmorgen. Veel van onze collega's zijn ook eilanders en voelen mee. En balen er net zoveel van dat er maatregelen genomen zijn. De medewerkers worden aangesproken op de beslissingen die op directieniveau worden genomen. En dat kan niet. Ook al is het je familie, je buren, je blijft met respect met elkaar omgaan. En een Wagenborg-medewerker dat hij loyaal is naar zijn bedrijf toe, is heel gewoon. Dat zouden we allemaal zijn. En die kun je niet aanspreken op beslissingen die op andere niveaus worden genomen. De medewerker die zal zijn best doen om zijn opdrachten zo goed mogelijk uit te voeren. En dat wordt voor ons allemaal verwacht. En een van de dingen die wij naast de maatregelen ook heel erg moeilijk vinden, is dat er zo'n deuk is in de relatie tussen Wagenborg en de eilanders.